het is gelukt. We staan met of zonder muziek. Hartelijk welkom namens de technische commissie van de productiecultuur de Dames. Hartelijk welkom op de bondsfinale tweede divisie 2010. We zijn de gast bij Bozanton Almelo. Ik geef het woord aan de voorzitter van deze stichting, mevrouw Letty Veulen. Ja, maar ik vind het super raar. Nee, dat is er niet. Nee. Ja, hij doet het. Anders doe ik het zonder. Dames en heren, welkom hier in Almelo namens de productcultuur Dames en onze organisatie Bozanton Almelo. We zijn hier te gast, zoals Nel al zei, bij de bondsfinale. Ik weet niet hoe lang u al meedraait, maar ik weet nog uit het verleden dat het altijd heel moeilijk was om een naam te bedenken voor deze wedstrijd. Want een Nederlands kampioenschap mocht het niet heten. Maar jullie, zoals je hier staat, zijn wel de beste van Nederland. Dus ik ben heel blij met de naam bondsfinale en ik heet welkom de beste van Nederland. Dat betekent dus ook dat jullie je helemaal niet meer hoeven te bewijzen. Je bent al goed, want anders stond je hier niet. Dus dat betekent dat je er ook van kan genieten vandaag. Heb plezier, laat zien dat turnen leuk is. Een vriendelijke lach naar de jury doet wonderen, kan ik je vertellen, want ik ben zelf jurylid en ik weet hoe het werkt. Dus, heel veel succes op deze wedstrijd. Publiek, heel